Dit programma wordt mij mogelijk maken door Rabobank, de Peugeot-dealers Hielkema en Haima en .nl. Goeien en welkom bij het Scootjesjournaal. Welkom vanuit Jennewoord. Want je waart van een beetje alweer de derde wedstrijd van de SKS. En juster, bij de Veenhoop, hien we echt een geweldige inhaalrace van Snits, van Douwe Visser. Hij startte vanaf plak 14 en kon toch nog winnen. En Douwe Visser had Juwet start nummer 1. En dus hoeft hij helemaal geen 1 meer in te herjen. Maar kan hij dat eerste plak verst horen? Dat jaren we aanstaan in het wedstrijdverslag. Maar over de wedstrijd van der Midje is er een heel soort te bepraten. En dat doen we met 2 gasten. En het is mij een eer dat ze bij mij aan tafel zitten. 2 commentatoren. De koning en zijn opvolger. Klaas Jongensma en Gjalt de Jong. Gebroedelijk zitten ze naast elkaar hier op de Battenvier. Maar nu eerst een filmpje met feitjes oer Jennewoord. Feitjes die jou eigenlijk al lang wisten. Jennewoord leidt in het hart van Friesland. En is in de simmer een echt wettersportwarp. Maar uit zo'n toeristen kom je hier ook een heel soort jerrebarrentje in. Want zo'n 1980 is hier het Jerrebarrentwarp. En in Jennewoord vinden we ook het enige echte Scootjemuseum. Maar Jennewoord had nog volle meer, want Elsier is hier ook het kampioenschip paraplu-hingjen. De skipper van het scootje van Jennewoord, dat is vanzelfs Mink. Mink. Weer het Mink? Zou kunnen. Pietersma? Klopt dat? Ja, correct. Gerard Pietersma. En dat Pietersma net mooi doet aan de SKS, dan is hij skipper van het staatjacht Friso van de provincie. Zijn beste prestatie als skipper van Jennewoord is een derde plak in 2014. Als bemanningslid van de Sneker Pan was Gerard Pietersma al woordenskampioen. Dat weer in 1994. Maar bij het paraplu-hingjen is Pietersma neer in de prijzen val. In de winter werd je de 100 van Jennewoord verrieden. Dit is een natuur-ijsklassieker die in 1963 voor het eerst en waar doe woen trog Jeen Wester. Verlien hier woen hier op het eigen thuiswetter het scootje van Jennewoord. Maar de vraag is vanzelfs, waar wint het Juwet? Nou ja, wat zullen we zeggen? Jennewoord weer treden op Grauw. Dus ik denk dat ze toch wel een goede kans maken op eigen wetter. Ja, welkom Klaas Jonsma en Gjalt. Ja, het is mij een eer, ik zei het al Klaas. En met het scootjesjoen wist in staat om te praten of net. Komt er ook altijd weer een beetje te leven hè, met het scootjesjoen. Helemaal. Helemaal. Van alles maar. Je maakt je van alles. Mooi, nou ik zal net thuis vertellen wat krijgt door hier. We kijken gelijk wel eventjes naar je collega Arjen Bosselaar. Arjen, dan jou we eventjes Klaas wat extra tiert. Waar ben je sto? Ja, ik sta in Jennewoord. Ik heb het wedstrijdwetter even achter me litten, want de zus zit hier achter mij misschien. Ik ben op zoek naar het Scootjemuseum en deze waas neemt bentje in. Goed zo, John, we azen bij die in het Scootjemuseum. Wellicht hebben ze de klok al van Juster, hè? Nou, die is je broek hem net mee, hè? Ze broek hem net meer, dus misschien leidt hij er al. Ja. Of is dat al Klaas? Leidt hij er al in het Scootjemuseum? Nee, hij leidt er nog net. Ze halen hem al op en ze krijgen hem. Ze krijgen hem. Ja. Dat is al duidelijk. Jongens, nog even weer waarom naar Juster, want er was een penibele situatie. En we kunnen de beelden er nog even bij pakken. De sloep van meneer Fokkema. Zoek nog eventjes naar de beelden. Want we zagen Juster van, ja, wat doet hij daar in het wedstrijdwetter? Dit wie net het doeken vakken, maar hen de wethouder. Nou, volgens mij net. Nee, dat is absoluut net. Maar hij doet bellen en het wie zijn schuld net. Want hij lag net in het wedstrijdwetter. Hij krijgt dus, ik zei Juster van, hij krijgt een stadionverbod. Maar we kunnen zeggen, meneer Fokkema krijgt geen stadionverbod. Want die scootjes ziet eigenlijk fout. Ja. Ja, maar hij leidt net goed vast. Je krijgt zoveel zak daar, zoveel golven. Je moet dat schip goed barren. En dan dweilen je er net erop. Een anker van de gamma hier. Dat wiekt net onder water. Hier lijkt mooi net zoals boeten het wedstrijdveld. Oké, maar ja, goed, je moet anticiperen. En zo'n schip, met 2 schepen, het kan je ook gebeuren. Ik kan niks op vakken met zijn, echt net. Maar je moet er wel een beetje bij hier in Jennewoord. Ik kan, hè, mijn zwangere vrouw. En hoon en lietse poppen, hè? Ja, en Ulbes wagen erop. Ja. Wist dat nou ja, ook? dat weet ik ook goed. Nou, dus, maar ja, ik riskant. Dus verder niks. Dus Valkema het gelijk, maar het heeft wel anticiperend, beetje riskant.
Wel riskant. Dus oké, nou, bij deze in elk geval de rectificatie. Want daar hier er toch een beetje om vregen. Nog meer trouwens, even waarom naar Juster. Want in het laatste cruiserek, daar gebeurde echt nog wat. Een taskor gefilmd Juster met de telefoon. De onvaring van Huzum naar Jennewoord. De scootjes die binnen op weg naar de laatste tonnen van de finish. En dan gebeurt er dit. Skipper Lodewijk Meter van Huzum klapt met de opstekker vol op het helmhout van collega Gerrit Pietersma van Jennewoord. Let op, daar komt hij. Bats! En daarna werden er vanzelfs nog wat vriendelijke woorden uitwisselen. Ja. En het is vlug duidelijk dat Huzum, mooi de finish in zicht, de wedstrijd verlitten had. En door letter is de skeer nog heel tijd te zien. Maar Huzum kan Joert wel gewoon starten, al had dat juist de Joen nog wel wat werk kosten. Oerwal weer klaar. We hebben hier op Valske op de Hilber. Mijn zwager die kan hartstikke goed losje. En wij hebben het onderwijs alles er al even aanhalen. En nou ja, dan ben we teruggegaan tot een Oerwal. En van de morgen hebben we het even beslepen en dan weer we klaar. Maar wat gebeurde er nou correct? Mooi Jimskoetje en dat van Jennewoord. Nou, dan kist op een gegeven moment net zo vol meer. Want dan kist net omheen, want daar zit dracht nek. Dus dat ken ik net, dus dan moest op een gegeven moment naar beneden. En hoe langer dat hij maar wacht, dus hoe moeilijker de situatie was. Maar ja, dat was persoonlijk eigenlijk langer maar was hij, want dan was ik wel pakken. Dus ik denk dat het ik gewoon wie, dat het op dat moment wat te gretig en ik de volle gang weer nog remmen met putsen en alles, want we vlogen er echt op in. Ja, en dan is op een gegeven moment de keuze, de wal, nou, of Jennewoord. Nou, normaal maken ze dan de keuze de wal, want ik is er nog tussenin komen. Maar op dat moment beschrik wat te let. En dan hest hem. En dat is gewoon de hele situatie. Ja, heren, wat vind je van de situatie, maar ook vooral van het verhaal, de uitlist van Meter? Ja, ik denk dat dit Hoesterwijnse verkeerst, ze kan alle keer op zich om het leven sturen. En ik denk dat dit gewoon communicatie is van voor naar achter. Nou, ik denk misschien, maar dit is vaker gebeurd met Huzum, met jou het, hè. Dus ik de opstekker er voorbij. Ik had zelf aan mijn zielbootje. Voor ik zijn een cruiser aan. En toen heb ik naar de opticien was, bleek dat ik toch een bril aan moest. Kan ik best wijzen dat je het krijgt even iets verkeerd inschatten. Nou ja, toen zei het al wat door die vakken, maar als dat pakt, dat hadden ze maar anticiperen mij. Juist. Dus als toen dus. Maar volgens mij heeft Lodewijk al een bril. Ja, maar sterkte. Je moet geregeld eens even. Ik ga het zelf meemaken. Je moet geregeld eens even. Je moet het sturen. Het is net altijd een menselijke fout. Zet ik was even in je eigen dat je het even net goed van me krijgt. Dit is een domme fout. Dit kan hier net vanuit achter, als toen Safval lak achter in een del was, dan moest toen in voorop zitten had die dat goed om jou. En ik denk dat ik gewoon zat de beeld neem, zo ik ga net naar Lodewijk praten. Zit ik er verstaan op dat schip? Ja, nee, dat zou wel wijzen maken. Ja. En ik kan het wel dat reden tontje, dat leidt er wel vlakbij. Dus het was in de grens van het wedstrijdwater, waar Jennewoord dus wij komt. Die met dus uiteindelijk ruimte voor de wal. Ja. Ik denk zelfs, in zijn geval, hij had hem maar bij opvaart. Ik denk dat ze het ook onkommissie hebben ingetorven. En hoe die communicatie, maar dan hier het misschien maar helemaal in de wien op jij, maar totaal helemaal wij. Ja. Maar Juster die Leeuwen dat ik, die vinden een heel stuk waarom. Dat we dan bij de oren tonnen, maar die vinden een heel stuk waarom. Ja, ik zeg net per definitie dat Lodewijk het voorkomen kan. Ik denk dat het op een gegeven moment een samenloop van omstandigheden is. En dan op een gegeven moment dan zit erin en dan komt er net maar uit. Ik denk echt wel een beetje, je shot verkeerd. En het is misschien maar een 30, 40 centimeter die verkeerd joggen. Maar dat is hier in dit verband, dit zielen. Daar gaat het om. Ja. Genoeg hoe juist, jongens. We beginnen naar het verslag van Joert. Want Joert wat er vanzelfs ook weer zielt hier bij Jennewoord. En we beginnen dit wedstrijdverslag van de morgen om goed olvoeren. Als de meeste orenskippers dan bij de wedstrijdbespreking zitten, is de sneker Pan al op het wetter. En hoewel er het eerste startplak had, liet skipper Douwe Visser hier drok en peteer mijn bemanningslid neer aan het tafel oer. En dan gaan we op naar de start. Net een walstart, maar een sleepstart. En dat had dan weer alles te krijgen met de wienjochting die uit het zuiden komt. En daarom wordt de vloot tjen de wien in, de zonne maar opsleept. En dan is het wachtje op de toeter. En krekliek als bij een wal staat met de fok en het grutzeil dan zo vlug als mogelijk omheen. Hier zien we snits.
dit is nog de hele vloot. En dan Snits die als eerste het spul omheen gaat. En Sa doekt het veld in, dan de Volkert Sleert in op waai naar de eerste tonnen. Daar gaat Douwe Visser. En achter in het veld lijkt het erop dat onderhoorn wordt zijn in de smarge wien zit. Want die komen hier verdeerd te lezen. Maar ondertussen profiteert het Snits helemaal der vooraan optimaal van het startnummer 1. En zij komen dan ook als nummer 1 om de eerste tonnen. En waar zit daar dan achter? Dat is Auke de Groot, met de Zuidwesthoeken. En op het derde plak het drachtste scootje met Jeroen Pietersma. Snits draait dan ook als eerste vanuit de Oelekrieten de lange sleert in. Prachtig te zien voor het momachtig opkom publiek hier bij de Prinsenhof. Met 2 vingers in de oor, zo'n je eens een keer. Een lieke Douwe Visser nou al de die-oerwinning in de boeste te hebben. Maar de scootjes die matten dan van de wien troch de lange sleert. En hier het gevjocht achter de koprenner, maar de Zuidwesthoeken. Met drachten, en de Lemmer zit erbij en Grauw. Het is ijs in grut loefduel. Zat de Sjen maakt het Douwe Visser van Grauw hem der net al te drok oer. Dan maakt ze even een sprong in de wedstrijd. Achter Snits liek het de spanning, hield vooral bij de strijd om het tweede plak te wijzen. In dit kruisrek, op een Sonnemar, pak drachten hier het tweede plak oer van Auke de Groot en zien staren een scootje. En daarachter leidt Grauw dichtbij op het vinkentouw. Deze 3 scootjes zitten maar op een paar seconde van elkaar. En krijg daar weer achter, waar zit daar dan? Dat is de Lemmer. Hier, ik mooi te zien hoe de pijler miet, hoe Jip de Lemsters het zwart stekken kunnen. En hoe komt het dan eens met de regerend kampioen? Maar de Jouwer. Nou, de Jouwer die zit wat verder achterop en is in een full duel verwikkelen met de hele mannen om het 8e plak in de wedstrijd. En ze remmen, is toch? Ze remje, ja, ze remje. Maar Amers. En hier zitten we weer bij Jeroen Pietersma. En zijn drachters scootje op een Sonnemar. De drachters hadden strijd om het tweede plak achter haar litten. Zo zoggen wij de Zuidwesthoeken al behoorlijk op achtergroen. En je drachten op het eind van de wedstrijd nog op ziek naar koprenner Snits. En de finish is dan in de lange sleert. En hier zien we niet in dat Drachten profiteren had van een stukje gunstige wien. En dat betekent dat ze toch wel heel dicht bij de Snekerpond kwamen binnen bij die laatste tonnen. Wordt het dan toch nog spannend hier in Jennewoord? Ja, dat wel. Maar het is uiteindelijk toch Douwe Visser die hier zijn tweede oerwinning van het hier binnenhelt. Mai Snits. Chapeau. Wat vonden we eigenlijk van de wedstrijd, heren? Ik dacht, het kan wat dreig op gang, vond ik. Ik vond het fenomenaal. Ik zei het Fenomenaal. voor televisie. Adembenemend. Ik vond het geweldig. Het was mooi in beeld gebracht. Een hele soort duels. En wat ik zo heel mooi vind. Oren vinden er helemaal niks om. Maar het geldt zelf ik. Ik vind het zo mooi dat het gaat nou bij dit zin om zulke lietse details. Het gaat om het zingen van seconden. Krijgen met de sprint op het uitdraven. Het koningsnummer. Het gaat om dat je net draven over het dek, net razen, net onvallen. Maar dat je rustig. Jeroen Pietersma bij Snits, hij ging eronder. Leibolder houden. Zo verstandig, zo voorzichtig. Vroeger het instinct is erover rennen. Nee, eronder. Want dan ben je Rustig. machtig. Afwachtje. Afwachtje. En dat is. En wie het net doet, wie het hem net echt beheersen kan, die verliest. Nou, ik vond het dus een fantastische wedstrijd. Nou wil ik net een speelbreker wijzen, Klaas. En dan voelt het fenomenaal. Maar ze komen hier dan uit de Sonnemar. En de eerste, die koeren eigenlijk, die bocht gelijk mooi. Nee, de eerste 5. de Maar de Jouwer- rest die moet al nog een extra slag Nee, maar de Jouwer sjoste hier dus voort op het droog te komen. Dirk-Jan Rijenga. Hast u dat net peilt? Dan komt ze er op het droog, de lijst haast vast. Dirk-Jan Rijenga, bijlijntje stil. Het lijst stil. bier. En dan bist het dus. Dan gaan we door de kampioen, hè? De regerend kampioen. Precies. En dan hebben we Douwe Visser. Die had je 3 of 4 keer op Snijwest de oefening. Die had alles speeld. Die weet precies wat het onjep is. Dat jij ook te weten. Nou, dat is het zo mooi. Daar gaat het om. En die finish. Ik zie hem in een steun. Ja, dat is prachtig. Ik snap wel wat je bedoelt. Uiteindelijk de ding. Op een gegeven moment dan wordt het wat tam. Dat jou het gevoel wordt. Nou ja, het god is al gelijk zo grut. Ja, maar hij de eerste verliest het. 5. Hij verliest Ja, dat het klopt. hele god weg.
Uiteindelijk, het venijn zit hem in de stut. Juist. Ja. Dat maakt het alles samen mooi. En dat zijn omstandigheden voor zulke wetters, maar ik de wien en alles erbij. Leiders, ondieptes en dat soort dingen. Dus er moest wel altijd eigenlijk de kapper goed bijhouden. En dus de mogelijkheid dus in die dus ik om te remmen, dat zie ik wel met de amers weer opbouwt, met de putsen opbouwt. En alleen maar een paar keer ik even dat pieker uitgooien. Dus even het grutzeil even aanhakken, dat er een wat minder druk in natuurlijk gaat om toch te bezieken en wat meer gang uit te halen. Want dan kan je wel in een eigenlijk een beetje wat dus Juster Lodewijk wel een beetje kwam is. Die heeft er misschien nog wel volle meer gang eruit, want hij zei zelf wel van we hier een protte gang. En we hier de hamers er al uit, maar we hier nog te volle gang. Ja. En dat hier alleen maar dus ik, maar die smiet nog eens een keer de pieker uit en die smiet alle turen nog eens een keer los en die bezieken nog meer gang eruit te halen. En dan kan je wel dus op een kont vliegen of iets, maar dan lijkt je uit de wedstrijd. Maar dan moest het slot eens even zelfs gaan magistraal, een douwe visser. Die weet precies. Ja, daar verlies ik en daar win ik. Ja. Daar pak ik hem en daar let ik hem. Ja, want hij kwam nog heel dichtbij. Hij kwam heel, Pietersma. en Jeroen wist het, die wist het ik. Maar ja, die weet, je hebt samen doorvorm. Waarom toch dat het hier snijdt de mais met zijn hele ploeg is? Om al die elementen, daar komt een gat, daar is een bosje, daar is dit, daar remt het, daar krijgt hij weer. Hij had hem jongen en hij had hem pakt. Zullen we even zien naar de reacties van onder andere Jeroen Pietersma en Marek vanzelfs van de winnaar Douwe Visser. Juist hier we van start en wie we 14 en de rest van bankzielen. En nou best al in, dus we moeten alleen nog maar verdedigen. Ja, en de win die komt heel vaak hier ik van achteren. Dus ja, de eerste op lijst wel. Toen kwamen wat meer win van achteren. Wij lopen eerst een heel eind voor. Ron wat uit. En toen kwamen wat win van achteren. Dus zitten we samen tussen een beeld schip in. Dus ja, je begint het jetten zeker is dat zo de finish best. Op een zonne maart de eerste cruise raken. Het schip viel er geweldig gewoon. En we konden krijgen wat heger sterk uit het zuidwest. Toen krijg wat verder terug. En dan hest hem. En dan is de volgende gage aan naar Snits. En wat verdorie wie in de weg haast, man. Dat is net normaal. Echt net. Net te leeuwen. Is het eerste zelf van het zien? Ja, ik zie er zelf wel van te zien. Ja. Het is natuurlijk om mijn maatje door. Nou, dus daar heb ik het van leerd. En wie kwam mooi tijdens de wedstrijd. En dan lijst ernaast. En dan schoot het wat in elkaar alle keer. En dan Sjost heeft elkaar gewoon hij laakt het dan ik alleen. Hij vindt het ik mooi. En dat het als er rent. Want we negeren elkaar dan ik net. Want ik schaam me weer achterop. Dus ik denk, ja, als ik het gelukje mij krijg, dan pik ik hem. Is net, moet je gewoon tevreden werden met het tweede plakje. En dat ben we super tevreden mee. Echt geweldig goed. Vorig jaar wordt het net zo. Wat heeft het verloren? Nou, een zeil. Dat is de hoofdzaak. Wel weer bij Molenaar, maar gewoon een beetje een andere koep. En ja, dat is juist het verschil. Ik bedoel, het ben maar heel iets denken. Op het ijs juist het eigenlijk niet is. Maar ja, het krijg even beter. Voor mij. Ja, krijgt even beter. Hij begint over het nieuwe zeil, maar volgens mij is er meer verloren hè, bij Snits. Dat wordt bij bemanning, hè? Bemanning? Ja, maar goed, dat maakt een exercitie trainen samen. En hier visk ik gewoon alles uit. Dat krijgen we klaar zijn. Hier is je te trainen, hier te trainen. Ja, dat is een nieuwe adviseur, toch? Dat is er dus ook bij. Maar zo, het is geweldig. Jeroen ik, hè? Maar het is een prachtig verhaal dat jouw dochter jouw adviseur wordt. Dat is een geweldig verhaal, familie. Ja, want de dochter van Douwe Visser, Snits, die wie de adviseur. Juist. En dan werkt het dat net. En dat begrepen wij heel goed, want ik heb een dochter. Een poerbeste dochter. Wil ik heel graag eens adviseur. Maar je mag net zeggen wat ze was toen was, dat wel. Snap je? Nee, ze zei het ik niet. Nee, maar het werkte dus net. En dus moest hij een hele drege beslissing nemen om zijn eigen dochter... Ja, en eigenlijk is voor hem alles een makkelijke beslissing. Het zal zoveel mij maken. Ik maatschappelijk, wat hij dacht dat hij zei, dan pak ik het wel weer op. Neem ik die verantwoording. Ja. En omdat hij alles aan mij maakt, het heeft alles al won. Ja. En nou vanuit de nederlaag wint het weg. Maar je nog nooit zo woon zoals Juster, hè? Nee. Dus ik ken nog altijd Zijn adviseur is die kort, toch? Nee, die is er op Januari. Dat is zijn broer. Erik Kort. Dat is nou ja, daar ben een topman natuurlijk. Ja, dat ben echt Korten, dat ben een linkerman. Linkerman, de broer Kort. Jongens, we pakken nog even voor de volledigheid van de meisjes dus even het klassement erbij. Even de uitslag van Jenne Wort op kaart. Volsluitende uitslag. Ian de Snits, Van Drachten, de Zuidwesthoeken, de hele mannen, Grauw, Huzum
En Jenne Woord. En dan gaan we naar de tweede kaart. En dan zien we dat de Jouwer als 8e binnenkam is. Voor de Lemmer, Langwaar, Ljouwert, Akkerum, Woordzijn. En op het 14e plak het Jereveen. Dat brengt dus bij de klassement zonder outrek. Dat mag ik er nog even bij zezen. Op het eerste plak Snits, 7,8. Dan Starem, Olverpunten. Op de tweede plak Drachten, heel knap, Olver,9. Vierde plak Lemmer, Sontje, 5, Akkerum, Jochentje. Jennewoord en Grauw hebben beide 21 punten. En op het tweede kaart zien we dan Langwaard met 22 van de Jouwer. De hele mannen. Jereveen, toch wel teleurstellend. Nota 28, Huzum 33. Ljouwert 34 en Woordzijn op het 14e plak. Maar 39 punten. Bij Klaas van der Meulen trouwens onder het helm houdt. En net teken Klaas vanwege trieste familieomstandigheden. Jongens, we gaan weer even naar Arjen Bosselaar. De Sierte Vos van Omroep Friesland. Kom maar in, Bossie. Ja, Arjen, ik stond hier in het Scootjemuseum, zat ik beloofd hier. Ik stond hier binnen het Ademtje Historie en ik stond hier naar Jelle. En Jelle, vertel, nou ja, we zitten hier al. Wat zullen we hier eigenlijk? Dit is het bankje van de zielmaker. En die heeft altijd een speciale nuddels, speciaal gereedschap. Hij bewaart zijn nuddels altijd in een koehoorn. Nuddels in een koehoorn? Ja, want dan konden ze beschermen. En om goed zeilen te maken, doopte er ze even in skippervet. En dan konden er met nuddels maken. En dan hier deze zou ons in broeksriem hingen. Dat hong met oren gereedschap ons in broek? Ja, daar hier zijn gereedschap al hierin. En zo konden die nuddels goed houden en scherp houden. Dit is een heel speciaal apparaatje. Ziet er heel gevaarlijk uit, dat ik eerlijk zeg. Dit is een heel gevaarlijk ding. Want hier snieren ze dan de leer mee, werd ze de hoeken van de zeilen verstevigen. En dat snierde dan hiermee uit. Maar het is heel typerend. Dan zien we bruine zeilen al een heel soort. Maar vroeger, toen de zeilen nog van katoen waren, katoen is wit, is een natuurproduct. Dat groeit op het veld. Ja, want Joert daar zit ze alleen maar Marioren zielen. Ja, en die skippers waren vroeger net zo riek. En dan gingen ze die zeilen bruin maken. Ja, waarom eigenlijk? Nou, als je katoen opdoekst, een zeil doekst op, dat roemen ze net op. Maar als dat katoen opdoekst en het is wier, dan krijg je het water in. En dat water is het begin van een rottingsproces. Ja, dat mag net, hè? Nee, en dan gaan ze die zeilen tanen. En terug het tanen, dat ze vroeger eerst met eikenskars deden, daar zit tannine in. En daar terug waren ze bruin. Hey, Bliksem. Ja. Arie, zit je wel eens met de kloten van het blok? Ik heb er nooit met de kloten van het blok zitten. Nee? Kijk, hast die uitdrukking wel eens jet? Nee, die uitdrukking heb ik net jet, nee. Nou, sure, dat komt hierbij. We rennen even in, Arjen. Als nou, juste, dit ben kloten. Deze kloten... Die houten dingetjes daar bij de mast. Ja, en die zitten vast onder een raadband. Als het zeil nou omheen draait of loekst, dan rollen ze zo mooi bij de mast op een deel. Dit zeilzakje rollen ze weg. Een katrol nemen wij op een scootje een blok. Nou werd het een keer prachtig mooi waar. De skipper en zijn vrouw die zielden zo mooi door de veer. Ze hoeden net in de jaaglijnen, de vrouw die hoede net in de bergen en de skipper hoede net de kloertje. Maar er kwam een breg aan. Ja, dan mat je. Nee, die bregen kon liepen, maar dat kost het 10 centen. Maar dat rekenen een nieuwtje 100. Maar voor die 10 centen kost ik 2 ballen een keertje. Maar die skipper wist ik, achter die bregen is een kroegje. Voor die 10 centen kan ik 2 neuten een keertje. Nou, dan hier ik het wel weten, ja. Oh ja, dat is best dus. Nou, hij dacht, wist wat, we lieten het zeil zakje, we strikken de mast, maar de gong, de snelheid die we nou hebben, gaan we onder de bregen terug. We gaan net onlezen, want als de onlezing is, dan mag het weer op gong kloertje en dat is een heel grote werk. Dus hij zei tegen de vrouw van, les u geen zakje? Ja, zei ze vrouw, dat doe ik. Hier was vaker, die we nooit een probleem. En ze gong maar terug. En tuig die nog omheen. De mast die nog omheen. En die skipper waren al wat zenuwachtig, want die bregen kwamen dichterbij. Dat hij raapt zijn vrouw, doe je shit nou eens op, let dat spul nou een zakje. Raapt die vrouw weer van, het wil net, ik zit met de kloten voor het blok. Dus daar komt het waai? Ja, als het zelfs zakje is, die blok omheen, ik wil het even eens omheen slaan. Dus met oren worden, Arjen, als toen s'morgens in die collega's zei, ik zit met de kloten voor het blok, dan moet ze die wel heel goed helpen. Want het betekent, als toen een groot probleem had, maar dat de oplossing met de rechts komen, dan kun je net wacht zitten door de dijs. Maar de kloten van het blok, Arjen, wist nou waar het waar komt. Nou, dankjewel. Gelukkig. Pakken we gewoon weer even mooi op deze teaser te doen. Klaas, dat is de chance van, dat wisten ze al lang natuurlijk, dit. Ja, nou ja, maar dat gaat net om, want ik kom natuurlijk ik wel vaak bij het prachtige Scootjemuseum. Dus ja, voor hen heb ik er zelfs een eigen hokje. Echt wie? De Bob E.
Dan komt volle letter, komt er ook ooit nog eens een keer in het Scootjesmuseum te hingen. Ja, nou ja. Madame Tussauds, hè? Madame Tussauds, ja. In urn of zo. Op een urn. Als Jeske. Je sigaren Jeske. Ja. Wist er trouwens nog van, hoe bist je eigenlijk bij het Scootjesmuseum in oorrekking kwamen? Nou, Hoe ging dat? Ik was werkstudent en dan moest ik wat vertellen. En bij het Fries Dagblad, dan waren er mannen die altijd dat scootjes hielden. In de zomer. Maar dan zijn die bij was gewoon mijn vakantie en de vrouw. Dat kwam er op, hè. 23. En toen wie ik dus het heertje. Toen mocht ik dat scootjes hielden verslaan voor het Dagblad. Een pagina per dag. Dat stiet er ook voor. Daar kreeg ik een contract van. 150 gulden. Voor een hele pagina. Schreeuwen. Alsjeblieft. Dat weet het. En dat weet mijn begin. Maar ik wist van totaal niks. Want mijn enige ervaring met boten wie roeien. Maar ik kreeg een boekje. Zeilen kan iedereen. Dus ik. En toen leerde ik wat stuurboord weer en wat bakboord weer. En dat weet het begin. 23. En wanneer kwam dat via de radio bij Omroep Friesland? 25. Want er was eerst Hilke Speester in de West. Maar die vond iedereen wel goed zeilen. Maar ja, toen kregen ze zo'n vreselijk spul met elkaar. Teken en Tjettenbrouwer met ulbezwagen en weet ik al wat. Dus in één wie Hilke, ik werd verdwenen en toen wie ik er. Maar dat wie net dat we verslag deden, krijgen ze geld nou. Dan nemen we een oude en praatje. Maar ik heb een beetje fotografisch geheugen, dus ik zag Jeroen nog aan de laaienkant bij Snitskom. Dat zag ik nog. Dat is nog één gezegd, daar kan je niks aan doen. Nee. Dus ineens zei ik van alles. Behalve die ene dag, die verschrikkelijke dag, dat mijn boekje in het water waait weer en dat ik de verkeerde dag voor hier. En toen klapte mijn uitslag net. Dat was echt nou, onvergetelijk. Dat ik een uitslag die dat met de uitslag van die dag weer. Van daar kwam ik achter, wilde ik dan wat voorlezen. Ik zei, je klopt het wat net. Verkeerde bladzijde. Moest ik het door een bladzijde over. En dan, Gjalt, hoe bist je eigenlijk uit de Longenkaam? Het is mijn beroep. En nou, Klaas, die weet ik een hele soort van, die had natuurlijk een hele soort uitzicht over de historie. Ik, omdat ik het mijn werk, ik heb zelf een aantal scootjes werk dus met Chatri, maar meestal al, nou ik denk al haast 20 jaar. Nou ja, en dan komt in die verhaal, mijn jonkje van dus heiden heen vroeger altijd al een zielbootje gegaan uit scootjes in omta. Ja, en dan is dat op een gegeven moment, dat zit je gewoon het varen, zit je in je bloed en wij met douane binnen, dat zie je uit, dan ben je in de holle en alles, met douane, ik altijd op het water. Ik doe wat entertainment vormen. Nou ja, doet Klaas dus ophouden. Ja, zei dat er eigenlijk rond toen best bij mij kwam. Dus, maar ik zei hem wat geld hebben. Maar ik zei, aan een haarlijkheid ervoor komt, die weet van niks. Daar hebben we niks aan. Geld weet van schepen met stuurboord en bakboord. En boven de wind en onder de wind. En kloten voor het blok. Ja, dat weet ik nou ook. Ja. De kloot van het blok. Maar van in die maar tijd... nog is het wel geschikt. Maar in die tijd, Klaas, toen weet ik nog vaak een ruzie en vaak spul, toch? Ja. Onder die skippers. Sloegen ze elkaar voor de haasjes, hebben de wedstrijdbespreking. Ja, echt. En of echt slaan de centimeter, weet ik dat hij mijn zietse had. Maar zo'n verschrikkelijk spul hier. Dat ik denk, we het slaan. En ze draaiden haar om. En toen zei hij, nou eerst een pilsje. En het in weer door. Fleurig en op schik. Zo, van lachen en huilen. Dat weet maar nou zag ik, en dat vind ik prachtig. Maar kon ze dat weer maken, dat een toneelspultje weer? Dat speeltje weer dat wel echt zulke domme dingen. Er gewoon een batser in opvaren, wist je wel? Nou dat is het, die verfsysteem ben heel duur. Je varen het samen met je aan, want dan vernietig je misschien wel voor €10.000 aan waarde. En dat is ik snelheid. Ik van jezelf. Dus iedereen dat moest maar opletten op die schepen. Op ze slopen over dat schip. Dat wordt niet meer raast, dat wordt niet meer draaft. Bij de IFK's is het enkel nog eens in een onderklasse. Die beginnen, die draven, die studenten draven erover. Dat is niet goed, jouw turbulentie. Je zou heel voorzichtig millimetertjes pakken op. Het gaat ook om seconden bij de finish. Wat je winnen of wat je verliezen. Alleen nog Lodewijk Meter, hè? Dat maakt het net zo vol dat hij wat verder verrekkert. Nou, ik denk het wel. Ik denk dat ze nou met elkaar heel serieus, dat weet ik zelf, weet ik het, dat er in het bestuur, dat ze met elkaar zeggen, ho, het moet oors. Daarom is Freddy van der Heijden er ook bij. Maar ze doen haar uiterste best. Maar ja, het kan... hebben veel meer dan bezig, hè? Ja, maar goed, ze zijn leef nog van elkaar. Nee. Ze ben, monsieur, als we die 100 meter sprint hebben,
Die elk is voor hemzelf. Vroeger was die een grote familie. Nou had elk zijn eigen volkskip. Die neemt maar een grote. Ze zijn net zo leef. Maar ik wil geen spul mee. Het kan mij een puntje kosten. Nou ja, dat kost vanmorgen. Dat is wel heel mooi jaar. En die was door die tontjes had met het boordje van Vakema. Ja. Dat zei Sieter nog. Sieter zei ik van ja, jongens, met jaren, dan had hij een krijgt even boete aan de lijn komt en dan horen dat, dan kunnen we daar wel zien protesteren. Maar dan vinden ze net aardig meer. Dus dan laten we dat maar gebeuren. Ja. Maar ik vind op dat soort zaken, en dat weer de rekening is, die zei van daar haast uiteindelijk ook wel wedstrijdcommissies voor, die moeten dat corrigeren. Nou, dat had Joe dus net in het dwart, want dan hier Wietse Visser ze zeker corrigeerd. Maar dat had ik nog even achter de dwarkers nog wel een bepraat, het akkefietje van Juster, dat net de wijze van Schielen is. Albert de Vries, die even kont in de broek en maat naar hier de jongen nu gooit. Eigenlijk al. Ja, als dat op het even bestel was. De wedstrijdcommissie kan dan gewoon een protest inzien. En dan ben je scootjes ben net finished en dan heb je een hele orde winnaar. Ze hebben de route net van. En als de route net van is, dan wil je net uitzetten. Uiteindelijk zie de meter zei vanmorgen, hij zei van, er ben maar treien die net boeten de tontjes west had, nevens hem. En dat waren dus de eerste treien. De eerste treien. Nou ja, nee, dat ben zien we. Hè? En hij zei van, uiteindelijk gingen we er al een keer uitlezen, maar want uiteindelijk hier de wedstrijdcommissie dat heeft in handen. Dat is mooi best. Dat is zeker mooi bij zien, maar drie scootjes van die en door een halve fjetje we moeten Arjen Bosselaar, want hij zit weer te trappelen. Arjen. Maar net ook kloten van de blok. Je weet het nooit, maar Arjen. Ik sta net met de kloten van het blok, maar ik sta hier wel nog steeds in het Scootjemuseum. En Jelle hebben we even beneden lid, maar ik sta hier boven met Hans. En Hans, vertel, daar wist ik een heel soort van de skiernis van de scootjes, hè? Ja, dat is altijd wel een beetje mijn hobby geweest, hè. Binnenskippen en scootjes, dat had altijd wel een hobby van mij geweest. En ik heb begrepen, we staan hier voor 2 voorbeelden van scootjes, kom er maar even bij. Deze heb je zelf maken. Ja, dat is eigenlijk een hobby van mij. Zo nou en dan is even een skipkemeisje. En ik had deze 2 hele skipkes, dat zijn halfmodellen, die ga ik maken. En dan met de bedoeling dus het verschil zien te laten, zoals zo'n scootje vroeger weer, toen het nog vrachtskip weer. En zoals nou de scootjes binnen waarmee hutzield wordt. Dat is een... Nou, vertel, wat je dan? Wat is de bovenste? De bovenste, dat is zo'n scootje zo omstreeks 1910, 1920. Daar ging het dus om het laadrom. Dus zo volle mogelijk lading meenemen. En dat moest onder de loeken zo volle mogelijk. Dus je hier een groot rom. En de meest die stier flink naar voren, ongeveer op een kwart. En dan hier natuurlijk wel een goed vrachtschip. Maar in wezen voor de zielerij is het beter als een meest ongeveer op een derde stiert. Ja, en het scootje voor de zielerij, die zullen we er dan onder. En kun je de grootste verschil dan eens aanwijzen? Ja, dat ging ervan uit dat dit hetzelfde schip is. Ik had dezelfde tekening gebruikt, maar datzelfde schip zoals het nou is, zoals het nou meezielt in de wedstrijden. En dan zie je heel duidelijk die grote verschillen. Die mast is een eind naar achteren, dus je krijgt een enorm voordek. Die roef is een stuk naar voren, dus je krijgt een enorm achterdek. Laadromte is helemaal net meer van belang, dus je gaat een heel kwart rom. Dat is maar misschien een tredde van het schip. En je hebt een mast, die staat dus helemaal een beetje krom. Dat is dus om genoeg druk op de voorstag te krijgen. Door een takeltje, als die mast recht oranje staat, staat die mast helemaal krom. En dan doe je dus met een takel, loop je die mast in wegen recht op. En dan, dan haal je aardig kracht op een voorstag staan. En dan kun je verschrikkelijk mooi heen aan de wind rennen. Kijk, dit is een heel oud doel vroeger voor het schip. En nou, het is nou een wedstrijdschip. Ik zit, dat zit er al prachtig uit. Wat wil je nog meer al zeggen? Had ik er heel even bij mij, Hans. We hebben hier prachtige wedstrijdfoto's uit de skiernis van het scootjesiel. En dan hebben we het over de wedstrijden. En ja, Klaas zit in de studio. En Klaas is nog heel erg botbelutsen bij het scootjesiel. Maar Klaas, de hingen al in het museum, jongen. Hoe kan dit? Zijn we dan het eerst deelmaken. En ik ben er al. Wat zei dus Klaas? Nou, ik zei, ze hebben mijn eerst deelmaken. Ik hang al in het museum. Ja, precies. Maar ja, dat is tijdelijk. En dan houdt het ik weer op. Maar dat is even Klaas en Seppi. Van doet wij ophouden, toen hij er een tijdelijke expositie van maken. En nou het scootjesiel is, nou ja, even om geld, ik wat de Gambery. Nou, zet hem op. Dan even daar in het museum ben we nou. En dat helpt, hè? Dat helpt, hè? Dat zie je, jongen. Dat spuit de adrenaline, die spuit werkelijk uit die nieren. Trouwens, Gjalt, tuurlijk snit het twakke woen. Ja. Nou, ontnood dat Douwe Visser. Dat is eigenlijk de man die tot nood de meeste indruk maken heeft. Daarachter misschien Jeroen Pietersma? Mij, de Zuidwesthoeken naar de Vietnam, de Groot. Ik denk dat is altijd wel mooi. Dat is altijd met dat soort dingen. Soms dan binnen mensen die binnen heel wat onwijs, maar je merken ze net. En dat vind ik dan
in wedstrijdvorm dus. Hè. Dus juist ook, en die merkt net, ik net een protte in praten, weet ik wat meer. Maar ze staan wordt wat in het klassement. En mijn Peter, als een hele mooie, sterke adviseur. Sir, maar één vroeger man, ik bekeken. No. Ja. En je moest zien, als het even niet, dat je op mooie televisie, daal. Iedereen daal. Dat is Peter. Dus die is prachtig mooie combinatie. Dus dat ben wel de verrassing. Ja? Ik ben heel nieuwsgierig hoe dat aan natuurlijk op het weer de water morgen. Ik denk dat we morgen even naar de wedstrijd, dan zoals misschien zitten kennen van wie door de oude bij of nog net. Ja. Kijk, ik vind vaak de vijfde pas interessant worden. Maar ik ben heel nieuwsgierig hoe deze bij. Maar die Zuidwesthoek is wel goed voor het grote water. Ja. En ze had op het binnenwater had ze geen punten liggen. Nee, dus ik denk, wij kennen ons ook de Groot wel heel bot naar voren krijgen. Ja. Okay. Maar wat zou dat prachtig zijn? Dat zou machtig zijn. Ik denk dat heel Starum op een kap staat. Nou, dat wil ik wel zeker. Ja. Maar eerst nog misschien Terhenne, jongens. daar een keer We pakken even het waarkaartje erbij voor morgen in Terhenne. 22 graden, Koornse buien, krijgt treien uit het zuidwesten. Maar in de ring van de middag kan er ook wel wat meer wien komen. Dat is dus morgen in Terhenne. Eventjes een versissing. Ja, de twee commentatoren zitten hier nu aan tafel. Waar wint de SKS 2016? Oh, dat hakkelt in. Dat is Douwe Snits. Douwe Snits? Snitserpan, ja. Dit wordt Auke de Groot. Auke de Groot? Ja, dit wordt Auke de Groot. Flesje Berenburg? Ja, dat was. Oh, kijk eens aan. Flesje. Ja, een heel iets flesje, denk ik. Morgen trouwens, geen scootjesjournaal op televisie. Wolf zelfs verslag op de radio met Gjalt. En het is ook via de livestream wel te volgen. Maar geen scootjesjournaal, want wij moeten plak voor de PC, het Keertsen in Frencher. En dan ben wij Toonsje in Langwaar. Dan ben we er weer. Maar een ex van mij. Maar Sippie Tichelaar onder oren. Hoera! Hoera! Und dan, in Langwaar. Dag, heren, tegen dank. Dit programma waard mij mogelijk maken door Rabobank, de Peugeot-dealers Heima en Hielkema en .frl.